Hi, Jugonja, maand april. Ik ben Cindy, juli. Marit, mei. Idee is eigenlijk ontstaan onder de douche. Er zijn altijd wel meer van onze ideeën ontstaan. Anja, december. De club bestaat 40 jaar en we willen graag een ludieke actie bedenken. En daarnaast willen we het volleybal toch wat een sexier imago jan. Ik ben Dietrix, augustus. En hoe spannend weer dat? Heel spannend. Maar eigenlijk brak de spanning wel toen ik met de andere dames was. We hadden het ontzettend gezellig. We zaten in een hotelkamer waar we omgetoverd werden met make-up en het haar werd gedaan. En met een mooie badjas gingen we naar het strand en daar hebben we de spannende shoot gedaan. Ja, het was af en toe best lastig. Het is een pittige groep, ze weten allemaal wat ze willen. Maar in goed overleg kom je een heel eind en ik denk dat we een heel mooi eindresultaat hebben. Als mensen de kalender gaan zien, dan denken ze, ik wil ook wel volleyballen. Dat is wel heel erg leuk en sexy. Ik ben Sascha, november. Ik ben Linda, maand september. Is leuk, is goed.